Life of Amy. Dit is onze school. Maarten Meijners en Dominique van het Zwart. Timothy, young boy. Dus in ieder geval zijn we weer hier bij de tweede aflevering van The Life of Amy. Natuurlijk. No. Dit is onze school, echt by the way. Dus ja, veel trappen. We lopen nu ook op een trap. Heel veel trappen. Ja. Nog een trap. Dit is mijn koninkrijk. Now I've got a confession. When I was young, I wanted attention. That was my soul. Foto van de bruidje. Mijn koninkrijk. Dat is zomaar met op mij. Dus, wat kan ik vertellen? Hoi! Hoi. We hebben een broodje gekocht. Een broodje ei met mayo en zout. En dit is ervan geworden. Het smaakt echt vies. Het broodje komt echt uit 1963 of zo. Maar het is echt vies. Smakelijk eten. Doei. Welcome to the Life of Amy. Oké. It was 1989, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man. She was 17